nieuwe niet meer. Nu komt ie. Kom maar op, Jaap. All right, all right. Beter willen wij een kom dan een takken. Voilà. Ja. Een klein sprongetje. Vroeger kon niet springen. Ja, maar pas op. Peter Koelewijn, dit jaar 80 jaar, hè? Is dat echt? Inderdaad. Echt waar. 80 jaar. Ja, en nog geweldig. Goed bij geest. Fantastisch. Ja, energieke man. Ja. Goeie producer ook. Het straffe van het verhaal is dat op een zeker moment hadden ze gezegd bij de platenfirma, ja, maar we hebben een geweldige producer voor mijn vader. Mm-hmm. En mijn vader had gezegd van, oké, zeg gewoon wat ik moet doen. En dan is Peter Koelewijn naar voren geschoven en heeft hij gezegd van, jij gaat Ach Margrietje zingen. En mijn vader vond dat een verschrikkelijk nummer. Echt. Zo van, ja. Niet echt, maar ik ga het zingen voor jullie. Dat is de grootste niet geweest. Echt waar. Ongelooflijk. Om maar te zeggen. Het is knap dat iemand zo een visie kan hebben van, ja. dat gaat werken bij die persoon. Werken, ja, maar Peter Koelewijn is... Ik heb er een aantal keren mee opgetreden. Dat is een super energieke man. En ook een fijne collega gewoon. Maar dat is ook iemand die achter de schermen toch veel gedaan heeft voor anderen. Waanzin. Ja. En ja. Helmut Lotti heeft daar ook veel aan te danken. Ja. 80 jaar. Ja, amai.